Om meer inzicht te krijgen in de ontwikkeling van blauwtongbesmettingen voert de GD in opdracht van het ministerie onderzoek uit op 13 verschillende bedrijven. Dierenarts Evelien Dijkstra bezocht onlangs het bedrijf van familie Bouwjes in het Friese Noordwolde met 500 fokooien. Het onderzoek is op elk bedrijf gestart met een intakegesprek met diagnostiek en een steekproef van 50 bloedmonsters. Was het niet deze die die klauw helemaal afwijkend had? Wat je ziet is dat dit is de kroonrand en dat dit stukje, dat het hoorn, de groei van het hoorn afwijkend is. Dus dat je kunt zien dat het dier echt goed ziek is geweest. Het is de vraag of het gaat herstellen, of dat weer een evenwicht vormt en dat dier er weer op kan belasten. Hij ontschoent niet, maar hij is nog wel pijnlijk. Ja. We hebben aan het begin van de infectie hebben we bloed getapt. Om te kijken van hoeveel dieren hebben we op dit moment dragen die het virus bij zich, zijn geïnfecteerd. Dus die hebben een positieve PCR-uitslag. En hoeveel dieren hebben er al antistoffen? Dus hoeveel dieren zijn er al langere tijd geïnfecteerd? Nou, en dat gaan we herhalen over 12 weken. Dus op het moment dat we zeker weten dat er geen knutten meer actief zijn, dat er geen nieuwe infecties meer bijkomen. En dan gaan we kijken van nou, welk aandeel van het koppel is nou geïnfecteerd geweest. En zo kunnen we bijvoorbeeld een idee krijgen van het aantal dieren wat subklinisch geïnfecteerd is. Dus wat een infectie heeft doorgemaakt zonder dat de boer het gezien heeft. Want die dieren zijn er zeker. Deze 5 dieren staan apart van het koppel omdat ze blauwtong hebben. Het begon heel rustig. Een paar dood. En dat liep steeds op. En op een gegeven moment hadden we 6 of 7 op een dagje dood. Dat had wel een bepaalde impact. Je bent machteloos. Je komt 's morgens bij de kudde en dan liggen er weer 1, 2 of 3 en soms 4. Dus daarvoor ben je geen schapenboer. Doordat de dieren niet meer op de poten kunnen staan, gaan ze liggen en daar zijn ook de gevolgen van te zien. Deze ram die heeft ook heel veel gelegen. Dus je ziet ook de kale plekken op de knieën, die zijn ook wat verdikt. Die huid die is ook afwijkend. Je ziet hier wondjes. Aan deze kant ook. Op de hakken zijn ze kaal. En wat dit dier heeft enorme diarree gehad. De wol laat nu los omdat ze toch echt een hele lange tijd ziek zijn geweest. Als een soort stressreactie zie je dat die wolvezels die breken nu af. Dus dat is ook een teken van het ernstig ziek zijn. Maar toch blijft ook een beetje afwachten of hij het goed gaat doen. Ja. Wat we met het onderzoek zien is dat je in kaart brengt wat voor variatie aan klinische verschijnselen je ziet. Hè. Bijvoorbeeld wat het sterfteverloop is of het ziekteverloop nadat dieren geïnfecteerd zijn en welke verschijnselen ze dan laten zien. Dat is goed om dat bij te houden. Dat is echt mooie informatie die we uit dit project ophalen, die ook goed is bijgehouden door de deelnemende bedrijven. Maar je had ook een hele snot uit de neus. Het is over. Ja. Diarree had hij heel erg. Hij is natuurlijk wel wat magerder geworden. Ja, en aan het begin, hè, dus waar we op gelet hebben, is van heel kenmerkend waren eigenlijk die wonden in de bek. Nou, die geneesden eigenlijk met een paar dagen vaak alweer. De dikke koppen, dat is bij deze allemaal weer. We zijn een paar weken verder nu, dus dat is allemaal genezen. Bouwjes en Dijkstra zijn het met elkaar eens. Er moet een vaccin komen om dit op te lossen. Ja, vooralsnog gaan we ervan uit dat we er niet zomaar vanaf zijn. Maar hoe dat zich vorm gaat geven, dat moeten we met z'n allen gaan meemaken komend jaar. Het komt vast weer terug. Want de knut komt ook terug. En het wordt vast weer warmer. Ja. Ja, dus er moet een vaccin komen. Nou, ik denk dat het in ieder geval inzichtelijk geeft wat de impact is van het virus. En dat er dus wel een noodzaak is om tot dit soort maatregelen te komen. En dat een vaccin zeker heel erg wenselijk is. En met name, we weten dat een vaccin ook nodig is om van deze infectie weer af te komen. Dus draagt in ieder geval bij aan de beeldvorming van de infectie. De resultaten van dit onderzoek zijn naar verwachting begin 2024 beschikbaar.